zijn aan het rijden op een Vespa door Florence. Ik ben niet de beste driver. Hey guys, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag Monday. En het is lekker weer. Ik ben in Amsterdam. We gaan even wat foto's nemen. En dan ga ik naar huis. Het huis waar ik net een muis heb gezien. Waar ik niet meer naar terug wil. Dus ja, dan gaan we spullen inpakken straks. Want morgen gaan we naar Florence. Hey guys, good morning. Het is, wat is het? Het is dinsdag. Dinsdag! Ik ben aan het inpakken voor Florence. Tenminste, ik ben klaar. Het regent en het onweer daar. Dus ik moet even enigszins iets anders meenemen dan wat ik eigenlijk van plan was. Ik ben al mijn zonnebrillen kwijt, behalve deze. Ik weet alleen niet of ik die leuk vind. Ik vind het een beetje een rare bril. Ik ben een beetje klaar met van die gekke fashion brillen. Ik wil weer gewoon grote normale brillen. Ja. Mijn haar is wel echt een mooie kleur. Zeg maar, als je het een paar keer gewassen hebt, dan zie je zeg maar welke kleur het echt is. En ik ben er wel echt blij mee. Ja. Let's throw this in and go to the airport. In het hotel en nou, het is allemaal niet heel bijzonder. Er is de badkamer en ik heb net even mijn spullen uitgepakt van dingetjes die ik aan ga doen de komende dagen. Oh, het is weer gevallen. Nee. Ik heb me snel even omgekleed en mijn haar nog niet gedaan en ik ben nu aan het lopen. Er is hier geen Uber en ik weet niet of ik een taxi moet bestellen. Ik ga met een vriendin eten, dus ik ga even lopen, dacht ik. Dus ja, wel echt leuk. Ik vind het echt leuk om even rond te lopen. Even te kijken. Hier. Ik ben hier al 2 jaar niet geweest, volgens mij. Nee, fun fact. Fun fact. De eerste, allereerste vlog die ik ooit geüpload heb. Kijk hem niet, want er is echt niks aan. En ik ben daar zo awkward. Was in Florence. Dus, it's our anniversary. It's our vlog anniversary. Dus deze vlog wordt hopelijk wat leuker dan de vorige. Anyways, ik ga even doorlopen. That's you! Hallo! Okay guys, I'm reunited with Xenia. Years go by, you know, we're still together. No, you know what's funny? I told this on the vlog. The first vlog I ever uploaded was from Florence and you're in there as well! It's a good sign. It's a good sign. It's a sign of growth. 2 years ago was the first vlog and success. Now we're back again. I'm your lucky charm. I know. How tall are you? We're the same height, right? Yes. You're 170? 3. You're not? No, 70. 170. I feel like we're the same height because you're also on like a... Yeah, very nice shoes. Yeah, oh, I have the new triple S. Oh, who's this beautiful girl? In a Dior mini little black dress, LBD. We have vintage, is it vintage? Yeah, it is. It's a vintage chic Chanel bag. Yes. Cream color. And this is a new Balenciaga on your feet. Sorry, sorry. Let's go. Let's go. Ik heb mij omgekleed. Ik zit lekker in een felle lamp. En we gaan nu naar een Vogue-feestje toe. En ik heb deze jurk aan van Naked. Een hele oude jurk is het van Naked. Hij is best wel mooi. Dus let's go. Good morning. Ik ben net begonnen aan mijn make-up. Het is een beetje koud. Ik ga even de ramen dicht. Ik heb mijn haar even gesteld. Omdat het helemaal in een rare krul van het slapen. En ja, ik heb mijn make-up al opgedaan. Ik ga het zo even afmaken. Ik heb even ontbijt gehaald beneden. Er was niet zo heel veel. Dus dit wordt hem.
En dan gaan we zo naar het eerste event van de dag. Ik heb trouwens de zeer nepwimpers opgedaan. Ik wil dat wel een beetje volhouden. Altijd als ik bij Monica ben, dan heeft ze nepwimpers op. En ik vind dat zo mooi staan. Ik vind het ook mooier dan wimper extensions. En dan neem ik het mezelf voor, maar dan doe ik het niet. Nu. Kijk. Nu heb ik ze wel gepakt. Ik zit er ook nog aan te denken om mijn wenkbrauwen te gaan tatoeëren. Maar wat is jullie ervaring daarmee? Oké, dit is mijn outfit voor vandaag. Deze broek is van Storettes. Alles is van Storettes. Deze top is van Storettes. Dit is van Zara. Dit is mijn vintage Chanel tas. Ik zal de link hieronder posten waar ik vandaan heb. En Zara schoenen. Let's go. Ik raad dus altijd vragen over deze oorbellen, jongens. Ze zijn dus van de zalen, maar ze zijn zo oncomfortabel. Ik denk dat ik ze nu even inhoud, want we moeten nu naar collectiepresentatie. Voor Mini met de Walmart Company. Die hebben een collectie samen ontwikkeld die vandaag gepresenteerd wordt. Dus ik wil er even leuk uitzien en misschien een foto maken. Maar daarna gaan ze echt uit. Zo zwaar. Het is gewoon niet normaal. Drinks, leave the takes, leave the calls and I'll regret when I wake up. Things will never be the same. Miss the way you say my name. Like the sound of summer rain. Wish some things would never change. But it will never be the same. Wij zijn gaan lunchen in de Westin en kijk hoe mooi het uitzicht is. Echt niet normaal. Maar dit. Ik heb tonijn met aubergine. Sanne heeft pasta. Wij zijn na de lunch weer teruggegaan naar Pitti en worden gek van de mensen hier. Gek. Niemand loopt door. Alles is zo ongeorganiseerd. En ik wil gewoon door dan. Haast maken. Nu gaan we naar de collectiepresentatie van de Mini Woolmark Collection. En dat zal ik uiteraard even filmen. Okay, guys. We zijn aan het rijden op een Vespa door Florence. Ik ben niet de beste driver. So far, so good. En ik heb een helm op. Ik heb alleen even afgedaan voor de foto. Dus, let's go. Ik ben net wakker. Zoals jullie zien. Het is heel vroeg. Want we wilden foto's maken bij de Duomo. En ik was vannacht lang opgebleven. Want ik wilde foto's editen. Ik wil altijd meteen mijn foto's editen als ik ze gemaakt heb. Omdat ik dat leuk vind. Ik was nog niet helemaal klaar. Ik was deze aan het editen. Even kijken. Waarom pakt hij hem niet? Oh ja, deze. Ik weet eigenlijk helemaal niet of hij al online staat. Als deze vlog online komt. Misschien wel. En ik ga straks naar Amsterdam weer terug. En dan ga ik even naar Louboutin schoenen halen. Want vanavond is de store opening van de Louboutin winkel. En dan ga ik gezellig met Monica en Fanny en Suus. En daarna gaan we eten. Morgen lekker met Olly spelen. Ik heb haar wel gemist. Sander was nu thuis met Olivia. En Bibi. Bibi is er wel vanavond trouwens thuis. Dus dat is wel gezellig. En Sander die vertrekt nu zo naar Amerika. Voor 2 weken. Iets langer. 2 weken. Dus die zie ik heel erg lang niet. Super jammer. Het lijkt hem wel leuk om vlog takeovers te doen. Want hij gaat echt hele vette dingen doen. Dus... dat kunnen jullie verwachten. Hey allemaal. Kleine vlog takeover. Ik maak een hele bizarre reis de komende 10 dagen. Dus af en toe ga ik jullie een kleine update geven van wat we aan het doen zijn. Ik ben met Steven, mijn manager. Die zit daar lekker te chillen. En we gaan naar IJsland. En niet zomaar. We gaan echt
diep IJsland in. De noordelijkste stad van IJsland die er te vinden valt. En daar is een festival en daar hebben ze me geboekt. Mega top. Super veel zin in, altijd spannend. En daarna vliegen we naar New York, doe ik House of Yes. Ik ga nog naar Texas, naar Los Angeles. Ik ga muziek schrijven met Sam Bruno. Dus ik ben 10 dagen onder de pannen. Dus ga lekker mee. Wauw, tering. Dit was echt klimmen, ja toch? Niet normaal. Echt sick. Maar kijk, achter ons echt een zieke waterval. We zijn in the middle of nowhere. Ik heb echt het idee dat hier gewoon echt normaal gesproken echt niemand komt. Maar dit is IJsland. Dit is echt IJsland. We zitten ongeveer 200 kilometer van Reykjavik onderweg naar de stad waar we naartoe moeten. En ja, dit is echt too good to be true. Zo verschrikkelijk mooi. Alleen hier naartoe klimmen was wel een dingetje. Ik ga even foto's klappen van Steven. Als die niet valt. Niet vallen! Oké, deze was echt fucking dope, man. Een soort mannentrip, ja toch? Ja, IJsland heeft wat dat betreft echt bizarre mogelijkheden. Ja, die natuur die is zo ongerept en zo indrukwekkend en overweldigend. Dat is echt insane. Kijk, ik hoop dat jullie genoten hebben. Wij hebben echt doodsangst uitgestaan. Ik gleed net naar beneden. Maar gelukkig dat ik me nog even vast kon houden. Het is echt misgegaan anders. Hey, bizar man dit. Heb jij lekker geslapen? Kijk, geslapen. Ja, ik eigenlijk ook wel. Maar die frisse lucht is wel even wennen. Oh my god, dat is wel wat anders. Dit is Hoker, die heb ik op Instagram ontmoet. En die zei van joh, als je iets leuks wil doen, dan kan ik je wel meenemen. Ik ben een local hier, ik woon al mijn hele leven in deze stad. Hij is een fisherman. Hij vertelde net allemaal echt hele bizarre verhalen over vissen in Groenland en de stormen. En dus ik ben weer helemaal... helemaal happy. En hij heeft ons meegenomen naar, nou, laten we zeggen, best wel een spectaculaire plek. Want kijk waar we hier nu zijn. What's the name of this? Kolavos. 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 Ja, dit is toch echt prachtig. De natuur hier in IJsland is zo overweldigend. En het is leuk op Insta. Heel veel mensen die berichtjes sturen van ja, ik ben er geweest, het is niet normaal en ongelofelijk. En Monica was ook helemaal een soort van, oh my god, ik moet hier echt naartoe. Dus ik denk dat we binnenkort een hele trip gaan organiseren met alle kids om dit ook te zien. Ja, het is echt overweldigend. De schoonheid en de puurheid, ja, die is ja, wat ik zeg, overweldigend. We gaan vanmiddag nog iets anders doen, best bijzonder. Heb je er zin in? Heb ik er zin in, jongens, kijk even. Ja, maar wat we vanmiddag gaan doen is ook bizar, toch? Whalespotting. We gaan vanmiddag gewoon whalespotting. Hoe bizar. Nu gaan we eerst even hiervan genieten. Oké, ja, ik ben wel eens op toffe plekken geweest. Maar deze is echt, ja, gewoon sowieso... sowieso bovenaan een lijst, man. Dit is zo ziek. En zo ruw en zo rauw. Ja, de Niagara zijn natuurlijk ook heel tof, maar je kan hier zo dichtbij. En dit is hier obviously nog niet echt een enorme... regulatie of zo, afbouw. Ze zitten echt onwijs dichtbij. Wauw, ja, dit is echt ongelooflijk. We zijn net als bij die waterval geweest, super dope. En Holger, die onze host is voor deze middag, die heeft geregeld dat we zo meteen op een bootje kunnen gaan walvissen watchen. Walvissen gaan kijken. En ik heb dat. Heb jij dat als gedaan? Natuurlijk niet. Nee, ik ook niet. Ik ben echt helemaal, ja. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik denk dat ze me echt letterlijk gaan huilen als ik zo'n beest zie. Emotional boat trip. Huh? Romantic emotional boat trip. Romantic met Steven. Oké, zie je zo. Oké, we zijn er klaar voor. We gaan op deze rubberboot. Daar ga ik heel even vanuit. Ja, dit wordt zo ziek. Oh my god, guys. Ja. Yeah.
we hebben net gespot. Ze zijn hier nu. Om ons heen. Dus ja, ik bedoel... Oh, kijk. Er ligt hier eentje. Gaat hier. Dit is echt het meest zieke dat ik ooit heb meegemaakt. Are they curious animals? Yes, altijd. Oké. Okay. Yo. Oh, hier komt hij. Ongelooflijk, kijk dan toch. Zo majestic. How many meters is this one? 16? Ja, Oké, dat is gewoon letterlijk een grachtenpand, weet je wel. Ja. Oh, dat is echt niet normaal, jongens. Er zit gewoon een beest van 16 meter onder ons. Ja, ik kan niet uitleggen wat voor gevoel het geeft. Kijk, daar gaat hij zo meteen. Oh, je ziet de schaduw nu al een beetje. Kijk, daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij. Oh, daar komt hij. Kijk. Jongens, het is toch... Ja, kijk, er zijn er twee. We hebben net hier over een kwartier lang rondgedobberd en ja, ze komen af en toe, ze zijn met z'n tweeën. Are they always together? No. Whales? Oké. Never all. Sometimes they're together, sometimes single and sometimes... Okay. Ik vind het wel super romantic, maar ja, weet je, ik denk natuurlijk vaak van oké, het is indrukwekkend, het is zo, maar het is zo majesteus. Gratieus. Echt heel indrukwekkend. Nou, ze eten hier dus, ja, wat die man net al zei, weet je wel, 3000 kilometer verderop, of nee, zelfs 3000 mijl verderop. Dus 5000 kilometer verderop maken ze baby's. En dan komen ze hier naartoe in de zomer. Dan is deze rijke wateren leeg aan plankton, right? Ja, yeah, sorry, yeah, the Dutch word is plankton. Obviously. Kijk. Er ligt hier eentje precies naast de boot. Oh. Kijk. Zo indrukwekkend en zo'n... Ondertussen is het eind juni, maar het is best koud. Ja, daar gaat hij voor. Oh. Ja, ik vind het toch best heftig hoor. Kijk dan. Hij keek dus net... met een oog bij ons de boot in, dus hij was een beetje nieuwsgierig. Dus hij kwam in een oog. En hij keek zo met zo'n schuine oog zo van, hey, gasten, wie zijn jullie? Wauw, oké. Ik moet dit deel van de vlog even afsluiten. Ja, het was zo bizar, waterval, die walvissen. Ik ga eventjes een beetje bijkomen. Vanavond de show en morgen gaan we naar New York. Dus daar zie ik jullie dan. Hoi! Ik moet echt douchen. Maar ik ben moe. Het is zo vroeg. Het is nog donker. Half donker. Oké, guys. Ik ga mezelf in bed trekken. Jullie zien mij zo. In een betere versie. Hey guys. Ik ben de flight.
sun on our skin, feeding the sand. Hey guys, ik ben weer thuis. Ik ben net even langs de Louboutin winkel gegaan, want die gaat vanavond open in Amsterdam. En heb ik even schoenen uitgezocht. Heb ik die hier? Dan kan ik ze even laten zien. Nee, ze zijn beneden. Kijken. Nee, ze zijn beneden. Ik heb ook wel een pakketje van kantoor. Oh, dit is die Dior Backstage Line. Oeh, daar ben ik heel benieuwd naar. Ik zal even uitproberen. En ik heb een pakket van Armani, wat er ook heel mooi uitziet. Wait, even het kaartje eraf halen. Kijk. Ziet er ook mooi uit. Zal ik het zo even laten zien? Dat is helemaal leuk, toch? Ja. En dan laat ik die Louboutins later even zien. Ja. Nou goed. Het is koud, man, buiten. Ja, Sander kwam ik nog tegen op Schiphol. Die is dus nu weg. Die gaat de vlog ook overnemen vanaf woensdag een deel. En die is naar IJsland nu. En ja, that's it. Ik ga eventjes mijn koffer uitpakken, lekker douchen, dat soort dingen doen. Ik heb net even een uurtje met Olly gespeeld. En dan ga ik naar de store opening van Louboutin. En dan morgen ben ik een soort van vrij. Ik heb twee afspraakjes, maar that's it. Oké, ik heb mij omgekleed. Ik zal even laten zien wat ik aan heb zo. En ik ga snel die kant op. Ik heb ook mijn nieuwe Louboutins aan. Dat zal ik even laten zien. Dit zijn mijn nieuwe Louboutins. De laarsjes. Echt nice. Ik heb alleen een broek erover waar je ze niet in kan zien. Maar goed. Oké, ik zit in de auto met Suusje en Vally zit voorin. En we gaan nu Jaar ophalen. Jaar is ook gezellig van de partij. Doe zonder bril af, Jaar. Hi, we zijn voor de nieuwe Louboutin-winkel. Wij gaan friet eten. Jullie gaan... Ik wil ook friet eten. Wij zijn naar de opening naar de supermarkt gegaan. Met Jaar en Suus. En Vali. En ons eten komt eraan. Dit is voor de fatties. Ik ga hier wel van eten. Wij gaan hier wel van eten. Wat vergeten we weer thuis? Piepje is nog wakker. Bibi heeft eerst uur vrij morgen. Ik heb net geen zakken. Oh, ik hou zo van jouw bed. Echt, die blauwe. Ja. Nee, ik heb net stroopwafels op. Ook helemaal vol. Oh, wat irritant. Dan heb ik geen MacBook oplader. Die heeft papa meegenomen naar Amerika. Yep. Hey guys, good morning. Ik heb Olly net op de crash gebracht. En ik ben weer thuis. Ik kom snel thuis. Ik heb mijn hand buiten adem. En Bibi is ook naar school. En ik moet even de vlog af. Ik heb een bruine tong van de koffie. En ik moet even de vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk vinden. De mensen die zich zorgen maken over me. It's all good. Het gaat best wel goed met mij. Ja. Dat wilde ik even zeggen. Ja. Waarom ben ik niet scherp? Oké. Okay. I don't know. It's all good. Ik hoop dat jullie de vlog leuk vonden. En ik zie jullie woensdag weer. Vergeet niet te subscriben. We hebben bijna 100.000 volgers.